Bedrijven kunnen zich vanaf maandag inschrijven om door de tunnel te mogen tijdens de reparatie van de scheur. De tijdsloten gaan stapje voor stapje open en het gaat door middel van loting. En verder in deze uitzending. Hoe goed is het fruit na al die hitte? En het jurkje van mevrouw Stemband is te koop. Goedenavond. Vanaf aanstaande maandag kunnen bedrijven zich inschrijven voor een ontheffing om door de Westerschelde-tunnel te mogen, begin volgend jaar. Het heet geen reservering meer, maar een ontheffing. De inschrijving gaat stapsgewijs open. Vanaf 11 januari gaat de oostbuis van de tunnel 4 maanden dicht voor de reparatie van de scheur. De provincie en de tunnel komen nu met duidelijkheid wie zich wanneer kan inschrijven voor een ontheffing. Vanaf 31 augustus gaat het ontheffingssysteem live. Dat wil zeggen dat bedrijven en organisaties vanaf dat moment zich kunnen registreren om een eerste ontheffing aan te vragen. En op die manier al een eerste plekje te kunnen garanderen als straks vanaf 11 januari de tunnel wordt afgesloten. Het gaat in eerste instantie om een beperkt aantal. Waarom gaat het langzaamaan open? Wel, we kiezen er heel bewust voor om het systeem voor ontheffingen heel gefaseerd open te zetten. Op die manier willen we wat rust creëren. Je kan het ook vergelijken met een festival waar je alle tickets op hetzelfde moment ter beschikking stelt. Dat geeft heel veel stress, heel veel gedoe, waarschijnlijk ook heel veel gevloek achter de computer. We willen absoluut rust en een stukje ook betrouwbaarheid, voorspelbaarheid creëren voor die mensen die op zoek zijn naar een ontheffing en die ook willen aanvragen via het systeem. Het heet opeens ontheffingen, niet meer reserveringen. Waarom is dat? Wel, eigenlijk reserveer je geen ontheffingen. Een reservering kan de indruk wekken dat je die ook meteen krijgt. Wel, in dit systeem is dat niet zo. Je vraagt een ontheffing aan en als er te veel aanvragen zijn voor een bepaald tijdsblok, zal het systeem, de computer dus zeg maar, loten of je wel degelijk in aanmerking komt voor die ontheffing of niet. We gaan naar Carlijn de Splenter. Carlijn, jij volgt de ontwikkelingen rond die reparatie van de tunnelscheur voor ons. Waarom is dit hele ontheffingssysteem überhaupt nodig? Dat is nodig om controle te houden op het aantal passages door de Westbuis. Die blijft in die periode wel open in bloktijden. Het verkeer moet drastisch omlaag in die periode, anders ontstaan er files aan beide kanten van de tunnel. Dus is het keuzes maken wie er wel door de tunnel mag. En daarom is dit ontheffingssysteem in het leven geroepen. En het kan dus ook zijn dat je wordt uitgeloot. Dat klopt en daar is bewust voor gekozen. Het kan zijn dat je niet aan bepaalde voorwaarden voldoet. Nu zijn bedrijven en instellingen aan de beurt die hun voertuig echt nodig hebben voor het werk en dus daarom door de tunnel moeten. Die komen wel in aanmerkingen, anderen worden uitgeloot. Maar ook zodat grote bedrijven niet al die plekken gaan claimen, maar ook kleine bedrijven aan de beurt komen. Dus met meerdere schermen klaar gaan zitten maandag, zoals voor kaartjes voor festivals of concerten. Ja, dat heeft geen enkele zin. Nee, en hoe zit het dan met de aanvragen voor jou en mij? Wij moeten geduld hebben. Wij staan echt achteraan in die rij. Eerst die bedrijven dus, die mogen een aanvraag doen. Dat gaat allemaal in fases. En dan is het hopen voor ons dat wij nog een plekje hebben aan het eind van het jaar. Particulieren kunnen vanaf 21 december een account aanmaken en daarna ook gelijk een ontheffing aanvragen voor de eerste week van 11 januari. En dat schrijft steeds in blokken een stukje op. Maar is er dan nog wel ruimte voor de particulieren? Op werkdagen overdag schat ik in dat er heel weinig ruimte is. Maar in de avonduren, nachten en in de weekenden moet daar zeker nog wel wat van ruimte zijn. Ja, Carlijn, het is allemaal best ingewikkeld, hè? Ja, dat is en dat blijft het ook voor de provincie, maar ook voor de Westerschelde-tunnel hier. En daarom komen er in de loop van de week nog allemaal webinars voor bedrijven om ze te helpen hoe ze zo'n aanvraag aanstaande maandag kunnen doen. Er komen ook instructievideo's op de website werkenaandetunnel.nl. En op die website kunnen ook de eerste aanvragen vanaf maandag worden gedaan voor zo'n ontheffing. Dankjewel, Carlijn. De weg bij Terholen, waar in juni een schoolklas werd aangereden, gaat morgenochtend vanaf 9 uur dicht, zodat er opnieuw uitgebreid politieonderzoek gedaan kan worden. Bij het ongeluk kwamen 4 mensen om het leven, 3 kinderen en de directeur van de basisschool. Een 19-jarige man wordt verantwoordelijk gehouden voor het ongeluk. Hij komt op 23 september voor het eerst voor de rechtbank in een proforma-zitting.
Zeeuwen die thuis nog vuurwerk hebben liggen, kunnen dat volgende week anoniem inleveren in Terneuzen en in Middelburg. Daar worden speciale inleverpunten geopend. Dat zijn de enige 2 plekken in Zeeland waar je je vuurwerk kwijt kan. Herken je het? De pyjama van meneer Cactus en de jurk van mevrouw Stemband uit de grote meneer Cactus show. Ze worden binnenkort geveild in Wemeldingen en staan nu tijdelijk uitgestald in Goes. Ze doen niet bij iedereen een belletje rinkelen. Eigenlijk niet. Nee, jij schudt ook nee? Ik denk dat het niet van onze generatie is. Nou, ik zag het wel eens voorbij komen, maar ik heb zelf de leeftijd al lang gehad om naar dat soort programma's te kijken. Ja, voor de mensen die 40 plus zijn, die zullen het zeker herinneren. Eerder werd alleen zijn pyjama van meneer Cactus geveild voor €471. Van mevrouw Stemband is er nog nooit iets geveild, dus dit is echt uniek. Het is een online veiling, dus iedereen kan meebieden. De opbrengst gaat naar 4 goede doelen, onder meer naar Terre des Hommes. Het moment van de waarheid. De appel- en perenoogst is begonnen. Fruittelers hielden hun hart vast. Zo'n droge zomer. Wat moest dat worden? Ja, we hebben een heel lang seizoen op dat gebied achter de rug. Hè. De droogte, alles heeft ons heel veel energie gekost. Maar nu eindelijk kunnen we het resultaat oogsten. Volgens Bal is onze provincie zwaar getroffen door de droogte. En dat zie je terug in het fruit. Last van zonnebrand, last van verdrogende peren, te klein fruit. Ja, daar hebben we dit seizoen enorm mee van doen. En we zitten in Zeeland in een kwetsbare hoek op dat gebied. Maar de hete zomer heeft ook voordelen. De appel is lekker, dat is het voordeel van de zon. We hebben wel een hoog suikergehalte in de appels en de peren, dus ze zijn eigenlijk heel lekker van het jaar. Om in de toekomst minder last te hebben van zo'n watertekort wordt er volgens Bal volop geïnvesteerd door fruittelers. En er is overleg met de provincie en waterbedrijf Evides. En vandaag werd ook bekend dat de provincie €3,3 miljoen beschikbaar stelt voor boeren om waterbassins aan te leggen. Vorig jaar was dat ook het geval, toen werd er volop gebruik van gemaakt. De provincie vergoedt dan 40% van de kosten van een waterbassin. De overige 60% moet de boer zelf betalen. Heeft u er wel eens van gehoord? De 3-30-300-regel. Het gaat over vergroening, meer bomen om het woon- en werkplezier van mensen te vergroten. In Middelburg willen ze daar nu mee aan de slag. In buurgemeente Veren hebben ze al ervaring. De 3-30-300-regel. Iedereen zou uit zijn raam minstens 3 bomen moeten zien staan. 30% van je woonwijk moet onder een bladerdak liggen. En je moet binnen 300 meter van een park wonen of werken. Dat willen ze in Middelburg ook. Je kunt bijvoorbeeld het Damplein aanpakken. Laten we even de auto's dan wegdenken en laten we goede parkeerplaatsen aan de rand hebben. Maar ik zie een mooi groen park met een aantal kleine weggetjes erdoorheen waar je gewoon heerlijk kan zitten in de schaduw. Het zorgt echt voor je betere gezondheid, klimaatadaptatie. Het is gewoon, ik denk dat we gewoon moeten doen. In de wijk Douwendalen is met Europees geld al een project gedraaid. De gemeente Middelburg heeft een soort park gecreëerd hier, waar ook wadi's in zitten, hè, zodat je het water kan afvoeren. Je ziet bomen die nog wel moeten groeien. Je ziet een klein speeltuintje achterin en bankjes. Dus dit is echt wel volgens mij een voorbeeld van die 3-30-300. Hoe doe je dat nu? Hoe vergroen je nu? Parkeerplaatsen hebben hier speciale tegels waar onkruid tussendoor kan groeien. Want ook dat koelt de straat af. Maar niet iedereen is blij, want er zijn 60 parkeerplekken verdwenen. Niet te veel zeuren, vindt Poppen. We zijn zo gewend om onze auto op 1 meter van een deur te parkeren. En dat kan dan niet meer. En dat voelt heel vervelend. Maar in binnensteden is dat soms ook niet anders. En hier in Douwendalen dan nu ook. Al met al zijn er in Middelburg best wat plekken die aangepakt kunnen worden. Zelfs op industrieterrein Arnestein. Het gaat er natuurlijk wel om dat je ook vanuit je werk die 3 bomen kunt zien. Die 3 volwassen bomen, die moet je ook kunnen zien vanuit een werkplek. Want de meeste mensen zitten 8 uur per dag wel achter een laptopje op kantoor. En dan is het toch fijn dat je die bomen wel ziet. Dus dan zou je kunnen bedenken dat je ook op Arnestein gewoon een mooie groenvoorziening neerzet. Nou, daar, mooie bomen erbij. Ik denk dat er echt wel winst te halen valt nog in Middelburg als je gaat kijken van waar halen we het en waar niet. Nog even op werkbezoek bij buurgemeente Veren, waar ze al lang bezig zijn met de 3-30-300 maatregel. In plaats van nog een huis hier erbij is hier dit plantsoen aangeplant, met straks hoge bomen. We zien het nu in deze tijd van hitte, droogte, hoe belangrijk groen is, hoe belangrijk onze bomen zijn. Maar dat 30% bladerdak, hoe hebben jullie dat in de gemeente Veren aangepakt, dat je dat bereikt? Nou, dat is dus enerzijds kijken van kun je bestaand groen behouden. En dan kijk ik even naar deze bomen. Die hebben we bewust in dit plannetje behouden met nog 2 andere bomen.
om zo snel mogelijk ook op die 30% bomenkroon te komen. Nou, ik denk dat het hem ook vooral zit in die kleine stukjes groen die je hebt en die je op deze manier inkleedt. Dus dat je in plaats van er nog een woning bij te zetten, ga je hem gewoon, kleed je hem heel groen in met je struiken en je bomen. Dus dat, ik denk dat dat voor ons ook wel, voor Middelburg ook gewoon de inventarisatie waard is. Ondanks de sluierbewolking scheen ook de zon regelmatig. Het werd 23 à 24 graden. Morgen is de bewolking wat dikker. Qua temperatuur maakt dat weinig uit. Het wordt zelfs iets warmer. Na morgen komen er regen- en onweersbuien aan. En met het weer zijn we aan het einde van Zeeland Nu. Ik zie u graag morgen weer om 5 uur. Tot dan, fijne avond.